Nog een beetje bijwerkje. En dan is het beeld de wachter weer klaar. Het vernielde betonnen standbeeld wie net meer te repareren. Er is doorkeersen van een nijbeeld van dezelfde militair, maar dan van Broens. Het is exact gekopieerd. Dus eigenlijk zou je als voorbijganger, als je komt kijken bij het beeld, zal je geen verschil zien tussen het beeld zoals het er stond en nu. Behalve dat het nog mooier is, want het is nu gegoten in brons. De neus die was helemaal plat, die was eraf. De klep van de pet was ook helemaal plat. En dat is gewoon helemaal mooi hersteld. En dat was toch een uitdaging, want je weet, iedereen kijkt ernaar. Iedereen weet dat het is gevallen, iedereen weet waar het kapot is geweest. Dus men kijkt ook naar, hey, hoe ziet dat er nu uit? Hoe ziet die neus er nu uit? Broens een beeldenvervaardigje is bewerkelijk. Het hele proces van malmeisje en broensjetten had mannen worden. Een bestuurslid van de stichting Indië Monument Friesland komt Joer te sjen en hij is blij met het nieuwe beeld. Maar hoe kom je vernielerij of stellerij voor van de Broense militair? Het is maar 200 kilo, hooguit. En oud brons, dat is eigenlijk gewoon vervuild koper. Je krijgt er niet zoveel voor, dus het heeft geen zin om het te stelen. Dat zou ik eerst maar even willen zeggen. Je verdient er echt niks aan. En daarbij komt dat de stichting het ook heel belangrijk vond, en dat is ook natuurlijk logisch, dat het goed verankerd is. Het gaat heel goed verankerd zijn door de sokkel heen waar het op staat, in de grond. Ja, dat krijg je nooit van zijn plek. Het monument werd op 30 juni ontbleerd op het oude plak in het Rengerspark in Ljouwert.